zijn we in Friesland. Ja, contact bij Wilfred de Jong. Nou, dan gaat het altijd over de sterke jerken. Wilfred, goedemiddag. Hey, goedemiddag, Arjen. Vorige keer dat wij elkaar sprutsen op Wisto hier in de studio. En dat wie krijgt voor de doop van de sterke jerken. Maar de zeilfamke, nou ja, zeilvrouw intussen, Laura Dekker. Ja, dat is intussen een vrouw. En toen zei ze eigenlijk, ja, dat is binnen een paar dingen, dat zullen we echt naar uit. Maar één daarvan is dat we haast mij de sail in, maar de tallship races in haast. Dan vart de sterke jerken mij maar die grutte skippen. Nou ja, dat wie toonst je vanzelfs. Dus ik ben wel heel benieuwd. Hoe gaat het? Ja, het is prachtig. Ik mag onmiddellijk even iets corrigeren. En dat is mijn eigen. Dat kun je ook niet weten natuurlijk. Maar bij de sail in konden wij helaas niet meedoen. Er is toch wat veranderd hier en daar. We gaan morgen wel met de sail out. Doen we mee. En voor de rest, ja, presenteren wij ons hier een sterke jerken maar naast de prachtige tallships die hier liggen, waar enorm veel bezoek op afkomt. Wij varen hier met de sterke jerken rondjes langs de tallships. We gaan ook even de Waddenzee op met gasten. Wij staan hier met een promotiecaravan en ja, met een hele ploeg jerkers om onze missie uit te dragen hier, zeg maar. Ja, hoe binnen de reacties van de meesten die grote schepen komen en dan die mooie sterke jerkel is een sjoggen? Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Het is heel erg leuk om de reacties te zien en te horen. Een van de mooie reacties, ja, we hebben een heleboel mooie reacties, maar gisteren kwam er een moeder met een kind. En zoals je misschien weet, Arjen, is er een jeugdboek verschenen over sterke jerken, over onze avonturen. Dat is naar alle basisscholen in Friesland gaan gratis. En daar kwam een moeder met een kind die zei, dat jonkje die leest dat boek op dit moment op school. En die wou de sterke jerken zien naar aanleiding van dat boek. En dan dat blunderende kopje, als hij dan even aan boord mag, dat is natuurlijk fantastisch. Dat soort dingen ben geweldig. Ja, en daar doe je het eigenlijk ook voor, hè? Want de jeugd tot de takkomst, dat is eigenlijk een beetje, ja, waar de sterke jerken naar zocht. Vertel even hoe dat juist er ging. Want je had een vaartocht op het water. Klopt. En dat was heel bijzonder. Ja, klopt. Ja. Los van die rondvaarten die we dus doen langs de tallships, hebben we gisteravond een vaartocht georganiseerd. Waarbij mensen tegen betaling met ons met konden. Dan gingen we eerst even langs de tallships, dan gaan we de Waddenzee op. Daar hebben we de sterke jerken op een zandbank gegooid. We hadden 2 muzikanten die uit zee zouden komen, maar gezien het ruige weerbeeld gisteren, hoge golven, we moesten die muzikanten dan met een rib overvaren. Nou, een van die muzikanten die kan niet eens zwemmen. Die was al zenuwachtig toen ik van de trein haalde. Ik zei, dat gaan we niet doen, jongen. Kom maar vast aan boord. Die hebben aan boord muziek laten maken met een doedelzak en een trommel. Hij en zijn vrouw, Joris Collier en Gary. En die hebben ook nog even op het wat gezet. We hebben ze, met een bootje hebben ze naar de zandplaat gebracht. Daar hebben we ook alle gasten heen gebracht die dat wouden. En daar hebben ze nog een paar nummers op het wat gespeeld. En ik heb er een prachtig filmpje van dat mensen daar staan te dansen op een zandplaat. Sommigen in het water. Ja, het is één groot feest. En daarna hebben we nog barbecued met het hele spul. Heel erg leuk. En op de zandplaat gewoon? Nou, die barbecue dat hebben we later dan ook geregeld. Het was de bedoeling dat op die zandplaat te doen, maar nogmaals, het weer was gisteravond niet bijzonder hoor. Het begon erg te waaien, erg hoge koppen op de golven. En het begon ook wat regenachtig te worden. We zijn ook in de regen terugkomen uiteindelijk. Ja, nou is het sterke jerken wel wat wind voor zelfs. Hè? Dat een beetje rijden op het water, dat het mat kidden. Ja, die jerken die kennen wel tegen, maar wij zelf niet zo. Je wil echt lekker gratis 22 het zinsje op een kop en dan varen. Dat snap ik echt wel, ja. Fantastisch daar in Haas. De sail out, de vaart de sterke jerken Haas. Dus mei en morgen is dat. Van al 1 uur heen begint het. Hebben we Jet van Willem van Welvoort. En daarna eigenlijk, want je net wat het contract met de waardvereniging volgens mij. Dus zoen je wat met de waard. Ja, klopt. We hebben afgelopen maandag een contract getekend met de Waddenvereniging. Die heeft ons gevraagd of we een vorm van samenwerking aan gaan kennen. We hadden al een paar keer contact met elkaar gehad. Wij denken dat we elkaar versterken kennen. We hebben op mediagebied, maar ook, wij gaan ook onderzoeken doen. En we willen aandacht besteden aan de milieuverontreiniging. Met name natuurlijk ook op de Waddenzee. Dus we passen daar uitstekend bij elkaar. En voor de komende 3 jaar hebben we een contract met elkaar getekend daarvoor. Nou, genoeg om naar u te zien voor de sterke jerken. Wilfred, dank u wel als u eens even bijpraat hast. En het zal vast net de laatste keer wezen in het programma. Nee, ik kan misschien nog wel even vertellen, Arie. Even heel kort wat we de komende weken wat we allemaal gaan doen. We varen vanaf
over 1,5 week gaan we varen met de Elfstedentocht met nog 240 andere boten. En we gaan ook bij de Sneekweek leggen wij bij de starttoren of de finishlijn. Daar hebben wij een contraskip waar juryleden op komen. Kortom, we hoeven de komende tijd niet te vervelen. Nou, dank u wel als u eens even bijpraat, Hast, en de oren keren. Arjen, dankjewel. Hoi. Goed weekend, hoi. Sterke Jerke dus in Haast. Hoe sprutsen naast Willem Vermeldvoort. Sjogem al steen. Kom goed, Willem. Maar eerst nog even een verziekje voor Wouter Jongstra.